Nou, zus het wel hè. Dit wordt dus een hele lastige challenge, want de challenge is bouw een kettingreactie. Zwaaien, ga je me zin doen? Ja! Nou, dat is hartstikke mooi, want ik ga alles mooi doen voor een officiële kettingreactie. Oké, zwaaien, ben je klaar voor de kettingreactie? Ja! Oké, komt je de tijd? Nou eens! 4 puntje maar voor, 10 puntjes. En bouwen. Voetbal is het alles. 3, 2, 1, 0! Nou, het docht wel blikken dat het dus best wel lastig is, maar ik heb wel een heel soort respect voor je. Iedereen applaus voor de Zwaaien! De Niro's, de winnaar! Masterbad, goeie met je? Ja, we beginnen dus zo snel mogelijk het tijd, je een kettingreactie maken. Ik ga alles mooi doen. En dan je de tijd nou in. Kom aan, go, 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 go. Ja, de fijn. Oké, jongens. Jongens, als dit geen kettingreactie weer, weet ik het net. Een applaus voor jezelf, kom on! En dan ik nog een super goede tijd van 9 minuten en 36 seconden! Dit ben we er eigenlijk. Dit klopt. Nou is natuurlijk de vraag, waar moet ik wezen? Goedemorgen. Hoe gaat ie? Bennebrengen, gaan we zin doen? Ja! Oké, heb je de tijd? Nou in! Kom jongens. Het gaat hier altijd slietjagen bij de Bennebrengen. We zitten al dik 12 minuten en het gaat hartstikke goed samen. Nou, het weer een hele drege challenge, maar we gaan winnen. En dat is de Bennebrengen. Woehoe!